Erg bedankt, hè. Wij hebben het globaal met de wat oudere lichting georganiseerd. We willen in ieder geval een paar mensen bedanken. Straks krijgen we de mensen met het paard en wagen. De marechaussee, de 3 personen die hierbij zijn, willen we in ieder geval op deze wijze even bedanken daarvoor. We hebben een klein eindje. En ik weet zeker zonder uw begeleiding had het niet zo veilig gebeurd zoals nu. Ja, namens de kwelmeester en zijn vrouw hartelijk bedankt. En nogmaals, als het nog een keer van toepassing is, dan hopen we weer dat we het kunnen doen. Nogmaals bedankt. Voor de rest is het even tot zover. Mocht er wat... Nee, weg. Ja, die ga ja. Bij Kastroot heb ik... Ja, oma. Nee, Voorzichtig. Zelfs op, zit er wel iets. Meer zout. Suiker. nou niet alles, het is alleen maar zo. Is het toch niet bescheerd, hè? Nee hoor. Hé jongens, de hele hand zit ervoor, man. Oh, niks. Het was geen hand. Moet hem ook openschuiven. Openschuiven? Ja, zodat je een foto kan maken. Ja, naar toe halen. Zo ja. Gaat er een lampje branden? Dan moet je niet je hoofd Dat is fase 1. Dan mag je niet flitsen. Doe jij dat wel eens? Ja, wat is het ook? Die KB opbouwen. En ze zijn er af. Dus over 6 jaar zijn ze er dan. Dus als jullie erbij nemen, dan ben ik daar bij de kopie om dat te regelen. En zo ja, dat is lekker. Ja, nee. Kan ik dat juist ook? Ja, ik wel het beeld gaan, maar niet eruit. Als je er niet bij bent, dan kan de school over. Ik weet nog niet. Deze week? Nee.
Zoals u weet leidt u altijd de taptoes de laatste weken. We hebben daarom gemeend dat u vanavond de taptoe ook moet leiden. De mannen weten precies wat ze gaan spelen. U niet, dat is ook het mooiste. Nee, dat is juist ja? goed. Dus ik zou zeggen, neem even plaats. En de taptoe fijn dat nu aan. Nu aan. Ja. Wat moet het zijn? Arnhem. Dus ik moet jullie vragen. Hoe is dat? Arnhem. Ja, als je zegt Arnhem, dan komt er iets anders erna. Is dat zo? Nee. Ja, maar als ik... Ik heb een volle petje. Ik heb zomaar een pen. Oké, mannen. Zo, we gaan even repeteren met de jongens. Kapsijs. We staan even klaar achter. Niet snel. 1, 2, 3, 4!
Ja! Ja! Roos. Ik heb het even beschreven jullie. Ja? Hetzelfde argument. Ja. Ja! Even de bas. Ja. Ja. Luister naar elkaar. Ja. Als jij nou alleen de poem doet. En jij poem. Ja. Even met z'n beiden. Ja, een stuk beter. Ja. We gaan beginnen. 2 maal A vooraf. 2 water 7. 2 water 7. Spelen! 2 maanden Hè? 2 maanden voor 2 water voor 17. Ja, 2 water voor 17. Dat is mijn klokkenspel. Spelen! Spelen! Nee. Solistisch spelen. Het denk ik over je etude zitten spelen. Nog een keer, 17. 2 maal 2 Nou, 2 water ervoor. Ja. Nog één keer. 35. Ja. Sorry jongen, op zo'n instrument kan ik niet spelen. Die is nooit aan het instrument. Doe je. Ik heb al een partij aan mijn hoofd. Ja. Ja. 35.
Twee op meteen. Twee op ambezuur. Ja. 2 maanden voor 35. 2 maanden voor 35. Sorry, ja, toch? Dan moet je even nou eens. Ja. Zal maar over, ja, zal maar. 2 water voor 35. Ja. Ja, de rest kennen we wel. Even vanaf 132. 132 even. Ja. Deze niet? Helemaal verkeerd. Ja, blijf weer. Kom maar. Kom. Wat jij dus? Oh ja? Ja, jij doet dat nou? Ja? Schreeuwen? Oh ja. Ja, dat wel.
Twee vrouwen naar voren. Twee vrouwen. Kan ik 2 vrouwen naar voren hebben, dan kunnen we het even repeteren. Ja, 2 vrijwilligers. 2 vrouwen. Ja, en ze zat schoon over. Even repeteren. Ja, geef even slagwerk. Oké. Ja. Even repeteren, ja. Doe maar. Ja, een stuk beter dan de rest, ja. Best. Kijk hier dan. Ik ga aan. Je. Eraf. Ja. Dit wat? Ja. Ik speel. Wat? Ja? Was de afgesproken? Ja. Wie is Edwin? Ja, waar is het? Ja. Dat is de eerste trompetist. Ja, de bode, waar is de bode? Ja, die is niet verlof. De bode? Ja, die gaan we even aan doen. Oh, wel wees wel. Ja. Wat doe je dan? Afstellen of nog een keer vooraan? Wil je dan schoon over nog één keer voor doen? Te laat. Ja. Beter. Ja, oké.
Ja. Hier en daar een beetje vals. Ik wil toch wel even als besluit even afstemmen. C of S? C of S? Te laag, te laag, te laag, te laag. Alle drie even uit. Goed aantallen. Ja, voilà. Nog iets meer naar boven. Nog iets meer met de bijl zet! Met de bijl zet! Ja. Nee. Een beetje uit, een beetje in. Nee, nee, dat kan niet in. Nee, uit. Uit, uit. Uit. Altijd met uit. Bonus. Ja, ik snap wel nooit waarom de trombones altijd stemmen. Allemaal even C. Of S. Ik moet even naar de overste. Ga je weer wat regelen. Ja, dus loopt weer helemaal mis met hand open, heb ik weer gehoord, dus ik moet het weer even gaan regelen. Morgen ben je vrij. En overmorgen zijn jullie ook vrij. Oké, bedankt voor deze repetitie. Ja? Wat we graag even voor het 40 orkest willen horen, in ieder geval even een goede speech van u. Een keiharde, ja, een echte goede.
En daarna willen we graag even de orkesten voorstellen, één voor één. De 40 orkesten waar ze vandaan komen. Ja? Keiharde speech. Maar eerst even een goede speech zoals normaal zal. Ja, jullie weten allemaal dat ik oude weken met verlof ga. Grote verlof. Dus dat, ik ben nu maximaal aan het drukken. Helemaal niks meer. Vandaar dat jullie al vrij zijn. Ik heb fantastische jaren gehad hier bij de VOJ. Dat was echt perfect. Heel buitengewoon. Ja, ik heb het orkest toch omhoog moeten brengen. Dat was toen ik kwam een zoontje. Nou, het was werkelijk een brasorkest. Gelukkig is dat nu stukken verbeterd. Hier in thuis is natuurlijk wel eens van die mensen. Ja, daar kan je niet mee werken met die mannen. Doe zo'n normaal samba-balletje, daar kan je er wat van maken. Nee hoor, dat niet. Jongen. Nou ja, gelukkig heb ik hier veel goede seizoenen gehad. Een Bleker. Ja. Ja, ik geloof nou niet dat Suzanne Schoonhoven nou zo'n verbetering is geworden. Hij is er, maar ja, nu is er ook gratis drinken. Ja, ik ben moe. Ontzettend moe. Ik ga wonen in het Brabantse land. Ja, ik hoop dat dat me wel een beetje trekt, zo. Die zure lucht. Ja, als die nou de zin is, dan kan ik gewoon verhuizen. Al die oude mensen daar zo. Ja, ik ga maximaal brassen met trompetje. Ja, buitengewoon goed. Nou mannen, veel succes nog in het burgerleven. Jullie zien er allemaal perfect uit. Beter zelfs, beter, sommigen dan. Ja, ik wens jullie allemaal veel succes. En, nou ja, ik zie jullie nog wel eens een keer bij de reunie waar ik mezelf heb uitgenodigd. Ja, ik sta ervoor. Ja, dat zullen jullie het weten. Goed zo, mijn heren, veel succes. Ja. Muziekvereniging. Hallo. Waar eetgezindheid. Muziekvereniging had hem. Ja. Harmonieorkest van het Psychiatrisch Ziekenhuis Veldwijk in Ermelo, Crescendo. Harmonie zit van 6 keer Babberig. Muziekvereniging Heijenoord, niet te verwarren met dat eerste afdelingsclubje uit Rotterdam. Welke afdeling zie jij? Welke afdeling zie jij? Heijenoord zei ik. Nee, welke afdeling? De eerste afdeling zei je? Nee. Ja, wel. Nou, de eerste afdeling wil ik zeggen. De eerste afdeling. Een of andere basisvereniging uit Rotterdam. Ja. Wonder Tirol kapel, de Meiland kapel uit het Zuid-Limburgse Sleenhaken. Van Paris de Jozef Christelijke muziekvereniging Hattem. En Hattem. Van Paris. Oh, dat meer met Leon Hechten. De Dutch Players uit Hilsum. Ben je zelfs niet terug? Ben jij lekker de zes? Een of andere schuttersvereniging met drank en plank uit Limburg. Dat moet allemaal wat kunnen. Ja. Wilhelmina Reden. Braasband ook elkaar Westkapelle. Braasband, we zijn Douwers, nee rijk. Nusselijke braasband Eilat in Rotterdam. Varkar stond seriaal als weer. Van Varkar de kunstenarbeid uit Lunteren. Harmonie en Kortje uit Jouwen. Harmonie Eendracht Deest. Vrouw ben Gloria D. uit Gerkers Klooster, Stroomboek.
Harmonie Eufonia Eibergen. Vaar Victoria Remburg. BLJC Dorp. VVD Harmonie met Limburg. Vervaardig Sint-Jozefs Maatschappij. Nou, zeg ik speel bij de MLS uit Rotterdam. Ik pak maar wel van het leger zelf Rotterdam. Leger Zelfskorps Nieuwegein. Vervaarlijk Victoria Remburg. Jawel. Harmonie Sint-Cecilia Sastor. Gevaarlijk op de jaren. Estland Bel Hellendoorn. Jawel. Hellendoorn. Dus als u even naar voren wilt komen, Ja. als u even gaan staan in de houding aannemen. Wil ik hierbij het woord geven aan de generaal. Oké. Hey, Cognito. Ja, vandaag in Cognito. Eigenlijk moet ik nou een dikke buik maken. En dan zeggen, mijn kapelmeester. Als Limburger ben ik ontzettend trots op ons fanfarekorps. Maar op die toer gaan we niet verder. Nee, kapelmeester. Ik weet nog goed toen ik hier de eerste dag kwam. Toen dacht ik bij mezelf, jezus mina, toen ben ik nou weer terechtgekomen. Toen kwam ik de kapelmeester tegen. En het was gelijk, wat mij betreft, zo ongeveer liefde op het eerste blik. De kapelmeester is een man, die is gewoon, ja, in feite niet te evenaren. Hij gaat door dik en dun voor zijn mannen, voor de kapel. Die staan bij hem altijd op de voorgrond. Daarnaast is de kapelmeester ook op het militaire vlak, vind ik enorm goed. De discipline is er volgens mij het hele jaar door geweest. Daardoor krijg je ook vanzelf goede resultaten, overal succes. En dat hebben we voornamelijk te danken aan de kapelmeester. Ja, mag wel even klappen worden. Ik wil het niet te lang maken, want we moeten nog eventjes naar beneden. Maar, u ziet hier deze man van de review. De adjudant die maakt een mooie videoband. Natuurlijk hebt u thuis dan ook nog een kastje nodig waar u die band in moet stoppen. En we dachten dat het wel een leuke cadeau zou zijn om u een videorecorder aan te bieden. Namens de kapel dan. Nou, hartelijk dank. Alsjeblieft. Nou, dat is hartstikke fijn zeg. Heerlijk, hè? Hartstikke bedankt. Ja, ik ben er gelegen van. Kapelmeester, nogmaals bedankt. U hebt u al eens kunnen oefenen hoe u voor een burgervereniging staat. Ja. U weet nou precies hoe het is. Een beetje amateuristisch. Het zijn allemaal jongens uit de burgervereniging hier zijn. Ik hoop dat u bent van plan, geloof ik zelf ook, dan voor een fanfare. Ja, dat ben ik zeker van plan. Ik hoop dat u nog enkele jaren in de muziek blijft. Ja. Zeer zeker, ik denk het ook wel. En nou, ik wens u gewoon en uw vrouw en familie, want die zullen we nog wel eens een keertje tegenkomen op reunie waarschijnlijk. Ja, zeker. Over een jaartje of 4,5. Dan zullen deze jongens er ook allemaal zijn. Ik hoop dan nog een paar leuke herinneringen kunnen ophalen. Want dit jaar was een heel mooi jaar waar u ontzettend leuke optredens heeft gehad, denk ik. Ja. En nou, ik wil u bedanken voor uw tijd hier in Zeedorf. Tijd bij het fanfarekorps. Hartelijk dank. Ja. Gaat u zitten, mijn heren. Dus aan Schoonhoven is het, u heeft het protocol in handen. Mag ik wat zeggen? Een paar minuutjes. Nou, ik zal het niet te lang houden. Maar ja, op zo'n dag zijn het met mondvol tanden gemengde gevoelens en natuurlijk nog niet met de tranen in de ogen, maar toch wel een moment van weemoed, zonder meer. We zullen natuurlijk dat een beetje luchtig houden. Ik wil allereerst, voor ik met u verder ga, mijn heren. Ja, u heeft ook mee te maken uiteraard. In ieder geval, u allen, de kapelmeester, de sergeant Schoonhoven, sergeant Bob, zou ik maar zeggen, en jullie allemaal, en uiteraard de echtgenoten die dat ondersteund hebben.
heel hartelijk dank zeggen voor datgene dat jullie hebben voorbereid voor mij. Want ik zeg het elke keer, een muzikant is dit soort dingen niet gewend. Een muzikant is wel gewend anderen te vermaken. Je lijkt wel een clown. Met de masker altijd op. Nee, niet die masker bedoel ik hoor. Dus niet verder. Hè. Maar je bent een clown met de masker op en dan zet je maar pauzeloos voor anderen in. Zonder bij na te denken dat je er zelf ook bij hoort. Tot het moment, als zo'n ochtend, ja, dan sta je in feite bijna met de mond vol aan. Dat gebeurt bij nooit natuurlijk. Maar ja, goed, als militair leer je lullen. Dus, maar dat vond ik buitengewoon. Toen ik vanmorgen opstond, ja, ik voelde wel dat er iets zou gaan gebeuren. Dan dacht ik bij mezelf, nou lekker slapen. Ik ben gisteravond vanochtend thuis gekomen. In bad geweest, ik dacht nou laat de rest maar komen. En waar hebben we om 7:30 werd gebeld. Nou ja, toen dacht ik, hé, dat gaat gebeuren. Nou zitten we nog hier. Allerlei dingen in die tussentijd al gebeurd. Al gebeurd. Nou, wie mag het weten, ik vind het, wij vinden het hartstikke leuk, mijn familie. Bijzonder leuk. Net wat ik zei, je vermaakt anderen en op een keer word je dan zelf in het zonnetje gezet. Word je overleefd, maar ik zeg het eerlijk, want ik ben dat niet gewend. Maar daar heeft u natuurlijk begrip voor. En goedemorgen. Goed afgesproken? Ja. En dan voel je natuurlijk niet bepaald gezet, maar zoals onze vriend de Bode dat gedaan heeft op de ludieke wijze. Ja, dat typeert Leon natuurlijk. Dat typeert Leon. Wel overdreven wat ik altijd zei, overdreven. Maar het komt in ieder geval in grote lijnen overeen. En ik moet zeggen dat je bijna niks gemist hebt. Ja, dat vind ik hartstikke kwijt. Dat staat op de wand natuurlijk, dus ik zal er altijd van genieten. Ja. Ja, ik weet het. Ik zet bepaalde heren of bepaalde groepen hier voor lul zou zeggen. Ja, dat snap ik ook wel. Ik zou zo niet herhaling treden. Maar ja, en om zelf een keer voor lul te zetten was ook leuk natuurlijk. Goed, mijn heren, ik mag u eerlijk vertellen, het is natuurlijk nog geen avond. Maar zoals ik het van Varenkorps hier gebied, toen ik hier kwam in 83. Maar van de cavalerie had ik daar een prachtige tijd. Ik weet het, ik vertel het vaak. Werkelijk een schitterende tijd. Maar toen ik in 83 hier kwam, nam ik het korps over. En nu in 90 ga ik alles optellen. Dan zeg ik dat ik hier werkelijk, eerlijk waar, mijn beste tijd en de mooiste tijd heb meegemaakt. Bij de hele militaire muziek. En u weet precies hoe ik over de militaire muziek denk. Ik zeg het ook eerlijk. Ik zeg alles van de monden, dus wat dat betreft is het gewoon ook gemeend. Maar jullie, als mijn instrument, want jullie zijn voor mij het instrument geweest, gedurende de 7,5 jaar. Jullie zijn mijn instrument geweest en ongeacht het feit dat de ene de derde afdeling was of dat de andere conservatorium of zak had, dat interesseerde mij ook een grote zak bereikt. Maar ik vond gewoon het orkest aan zich, een totaal orkest, geweldig. En dat de ene noot miste of dat het een beetje minder was de andere keer, nou, dan moesten ze maar pikken, want ze betaalden toch niet voor. Dat was 4 per jaar en ze kregen hem gratis. Ze moesten nog dankjewel op de koop zeggen. Maar wij voor ons hebben er altijd naar gestreefd het op een goede wijze te doen. En dat niet alleen, want wat ik ook altijd verkondigd heb, muziek kun je maken. Als je het goed geleerd hebt, is dat geen probleem. Alles wat je leert is goed. Maar één ding is belangrijk in het leven. En dat is de mentaliteit om met elkaar samen te kunnen werken. Want jullie zitten met 40 mensen hier. Tenminste uit 40 verenigingen. En dat is wat. Om dan met zo'n grote vertegenwoordiging samen te werken. Jullie hebben allemaal een dirigent. En elke dirigent op zijn eigen wijze, zijn eigen benadering. En dan moeten jullie bij zo'n hier komen. Moet je ook komen werken. Nou, dit is ook zo'n buitenlander. Komt hij weer met zijn eigen dingen. Nou, en dan vind ik het plezierig. En dat is het voordeel van de muziektaal. Heel erg plezierig als we elkaar kunnen bereiken. En jullie kunnen mij bereiken en ik kan jullie bereiken. En alle resultaten die geboekt zijn, geloof ik niet dat Limon dat gedaan heeft. Nee, wij met z'n allen hebben het gedaan. Het fanfareorkest, de Limburgse Jagers. En
Ik ga dat beroemde woordje gebruiken. Ik ben gewoon trots op het fanfarekorps. En jullie weten het, wie aan mijn fanfareorkest komt, die komt aan mij persoonlijk. En hierna ook nog. Begrijp je? Alhoewel, kapel bij zelf. Maar dan nog zal niemand aan dit orkest komen in negatieve betekenis. Werkelijk niemand. Want u weet dat ik veel gepleit heb als onze BLS een uitspraak doet. Ik mag het hier zeggen, want het is inderdaad gezegd. Dat wanneer er opgedoekt wordt in de militaire muziek, dat er maar één districtorkest blijft bestaan. Dat is dit orkest, vanwege onze PR. Nou, dat vind ik buitengewoon. En u heeft het verdiend, u allen. Verder wil ik doorgaan, want vanavond hebben we nog natuurlijk. Om verder te bedanken Arie en Sil, want dat zijn figuren werkelijk die gedurende mijn tijd hier, u kent ze van een jaar, elke lichting natuurlijk, die ook werkelijk een deel van het orkest vormen. Ik hoop dat jullie Arie en Sil de medewerking, de juiste medewerking zullen blijven geven, want dat zijn figuren voor het orkest, we kunnen niet zonder hun. Echt niet. Arie en Sil, mijn hartelijke dank voor de steun. Voor de toegewijde steun die jullie ons gegeven hebben, tenminste mij persoonlijk hebben gegeven in de afgelopen 7,5 jaar. Ik heb er werkelijk gebruik van gemaakt. En ik hoefde nooit om te kijken naar links of naar rechts. Als er iets was, aan de hand was, dan Arie heeft zelfs nog voor mij, dat weet ik nog.